Watter kante? Hiersa, aan 6-7 is de kant, want toen ga je lang. Ons gaan niet die Klipperoodse kante toe. Ik kan dit erop afkomen. Ja, pas op man. Dan gaat ze je doen, hij zoeken aan. Kom. Joh, ik loop met die warme boots en zo. Wat is er nou zakje? Huh? Wat is er nou zakje? draaien. Oh, oké. Ik doen was die, wat is die met die seats? Nee, die seats, ons moest aan ons doen aan pizza gaan nou met die seats. Wat ze pizza gaan jou moest lang laat voor jou gegeven. Wie is die oudje? Hij is een mechanic, mos. Maar Kimbal. Kent je niet meer homie? ik ken die homie. Hij zijn zo zwart van die olie nogals. Ik moet zeggen, ik is bij jou olie week, lekker voor die poepel. Dan kijk je, nee. Wie zeg je, ik is jouw future. Nee, ik is jouw future. Kijk je, wacht. Ons rijden hier naar die dingen, so laat ik gewoon voor je explain. Zeg maar, je helpt me? Ja, ik zeg je, of course, ik jij van mij love. Ja, kijk je, ik doe ons nog lekker nou. Ik doe lekker. Jij is bang voor dode mensen en hij niet. Ik weet niet, jong. Dode mensen, hoe kom? Nee, man, ons rijden lekker. Ik wil niet helpen voor hem, je helpt gewoon body in die kar. Dan gaat het gewoon mook te rijden. Als hij inderdaad iets uit van mij, because ik als bij je, dan zeg je, lekker in Swantes, hoe jaren. Dat is een beetje echt, wat, oké, anyway, ik zal, wat nou? En dan wat moet ik maken? Ja, help hem niet inlijn, ik ga voor jou iets betalen. Nee? Oké. Maar als je aanstaan, moet je eerder schat. Nee, ik is aanstaan. Zijn ze bang voor tokolosies en zulke dingen? Tokolosies? Nou, wat is tokolosies? Dat doen we die lijken? Nee, zien ze ons rijden lekker hier in die kar en zo. Als ons nou, soms is het spirits. Zijn die gisteren niet, niet? Nee, gisteren niet, want ik weet ja, nee. Allah komt zo, die, dan ze, Allah... Sometimes ik watch die op die wat is die wat jouw maas wie is nee, wacht. Wie is hij? Hij is toch los. Wacht. Wie met mijn kat? Wacht. Patko. Wat kijk je, wacht. Nee, wacht. Als het tokolose goed dan man. Wat is tokolose goed dan? Ja, dan kasi yan karin bij waar gaat dat? Relax. Nou, dan gaat het wel kan relax.